En zo komen we dan op Griet haar sliepkamer aan. Oh, dan ga ik koffer om mij naar boven. Dat ging het goed. Nee, dat hier niet hoeven. Maar ja, ze verklaren hoe de buurt met van u staan, wel. Oké. Wat voor klien hast u aan? Ja, dit is weer meer theater, hè? Als de chique toestanden noemen, haast is zo. Moe! Dat is haast een heel prettig van dat. Dit is ook weer glitter voor theater. Dus ze haast van alles wat, ja. Hey Griet, check die hier eens nog eens een keer. Ja, helemaal ja. Zit al helemaal een beetje zat maat, net? Ja, fantastisch. Kreer er een kruis bij. Dat wordt altijd van 88. Hè? Dat mag ik bezien. En er is net niet ongelijk, dat is het. Elk optreden is geweldig. Het is, ja, schitterend. Het is al je lekker mooi. Het is al je lekker gezellig.